Ja, maar hopelijk weet God wat uw echte roeping is. Ja, maar is het interessant? Ja? Ja, heel interessant. Oh, nou. Nou, het is heel interessant, kan het haast niet wezen. Je bent al betrekkelijk jong, staat te zien. Omke Wanja van Tjechov is een klassieker. En dat is het net voor niks. Theater had het nou op de rol staan. Morgen is de première. En ik krijg nou even nog een sneak preview bij een van de laatste Iepenbieren repetities. En de 34e editie van het Tjochfestival is net meer in de lawaai, maar in het Deelshuis in Wommels zit er nog leven in de Frieske volk. Erfgoed-educatie is hot. De jeugd moet weer contact krijgen met het verliezen en wat we daarvan urven hebben. Kunstwerk schreeuwen een wedstrijd uit voor het beste erfgoed-educatieproject. En Omke Wanja dus. Het toneelstuk is meer als een eeuw oud, maar had blijkbaar dus nog genoeg te vertellen. Het wordt altijd weer op een nice spelen. Nou dus terug theater. Wat maakt dit stuk zo nieuwsgierig? De tijd dat Tjechov deze stuk schreef, was Rusland in grote transformatie. Die lijfeigendom was afgeschaft, maar goed, ik hoef geen geschiedenisles hier te doen. Maar het gaat erom dat Rusland land was aan het veranderen, bepaalde patronen vielen weg. En men was ook opnieuw bezig met zoeken naar identiteit, naar hoe te leven. En dat geldt, en daarin denk ik dat je Friesland nooit geïsoleerd kan zien van de rest van de wereld. Dat geldt voor heel Europa en daar zijn wij onderdeel van met Friesland. En we zijn ook in transitie, daar wordt ook veel over gepraat, maar wat is het nou precies? En het mooie wat Tjechov doet, is hij vertaalt het naar menselijk, hij vertaalt het naar een familie. I was born to love no one to love me. Only the wind in the long green grass, the frost in a broken tree. Vanja had 15 jaar hard werken op de plaats van de familie. Op een dag komt zijn zwager erbij in te wennen, de professor. Hij is naar de deur van zijn eerste vrouw, de zuster van Wanja, trouwd met die mooie jonge Helene. Neert is nou meer hoe het weer. Alles is verloren. Neert is meer op het tijd. Het leven zocht er niet een heel oors uit. I was born to use my eyes, dream with the sun and the skies, to float away in a lifelong song, in the mist where melody flies. Het is dus de tragiek dat hij haar net krijgt en hij weet dat eigenlijk. Ja, hij zei dan begin ik van ja, ik weet dat de kans om je leer te beantwoorden 0,0 is. Maar toch lult erin, toch gaat het ervan. Wanja, dat was dronken. Dat is mogelijk. Dat is best mogelijk. Waarom nou? Ja, nou, dan lijkt het alleen met de meesten nog wat. Verbied maar het net, Helena. Vroeger dronk ze toch nooit en dan praatte ik zo vol en het toe. Ga naar bed, toch veel spie, Wanja. Nou, de leerste. Wanja, dit is echt walgelijk, Wanja! Ik leid je. Ik leid je zelfs. Lieve God. Ik ben heel nul in de war. But you are lost that Helena vindt Wanja aardig, maar zelf valt ze voor Astrof, de dokter. Oh, Johan. Je hebt zulke prachtige hand. Nou, zie op. Wij shobbel komen, hè? Just wel, wij met elkaar gewoon zien. Er is geen ontkomen meer aan. Morgen 2 uur bij de jongen aanplant, ja? Het stuk gaat net hoe de leeft. Het is een belangrijk part daarvan. Van Wanja, ja, die is vol van de leer. Die is voor het eerst in zijn leven is er verelen. En de man is zo 30 voor het eerst, dus dat is nogal heftig. Maar het stuk gaat meer eigenlijk over het is een grote geheel dat gaat door de vraag van hoe te leven.
Helene is trouwd met de volle oudere Alexander, de professor. Jertiets een verleerd man, maar nou is er ziek. Je bent jong, zoen, mooi. Dan worst leefje. En ik ben een oud kerel en een liekhaast. Ik zie haar een beetje als een presidentsvrouw. Ze had haar hele eigen leven eigenlijk opjoen om in dienst van haar man te staan. En zo goed mogelijk. Dat vind ik heel bewonderenswaardig. Ze komt er verschrikkelijk mooi in de knel, ja. Ik kan me voorstellen als er zelf zo'n opleiding doorst of zij in het leven stiert, dan heeft ze zelf ook een enorme drijfveer of passie om iets te creëren of te doen. En als dat net met Utrecht kist, want zij spelen dan in het stuk, de kist van haar vernemen dat ze heel veel piano spelen heeft. En dat mag ze eigenlijk haast niet meer, want haar man die kent het oormuziek als hij ziek is. En hij is nou nog alles wat ziek. Als dat net Utrecht is, ja, dan gaat het van binnen natuurlijk ook wrotten. En dan, dat is wel heftig. Ik zil speel je. En Goele. Gewoon Tom Goele als het Tom is. Het verhaal neemt een wending als de professor voorstelt de pleats te verkeerd doen. Giet die goed leven, vriend. Helena vertrekt met haar man. Ze laten alles en iedereen in verwarring efter. Je hebt heel vaak films of boeken die en ze leefde lang gelukkig of het is niet gelukt. En dan houdt het verhaal op. Maar in het leven gaat het door. En dan? En wat is de volgende dag? En dat is de reden dat ik deze stuk ook gekozen heb. Het gaat om en wat dan? En dan ga je door. En met elkaar. En het mooie vind ik dus dat het dan... Je komt achter bij... Het gaat niet om gelukkig zijn, op geluk te grijpen. Dat hoort er ook bij. Maar dat is maar momentopname. Het gaat om zoeken naar vrede met jezelf. Naar vrede met je leven. En de ene zoekt het via hard werken. En de andere via religie. En de derde door per dag te leven. En de vierde door verliefd te worden. Maar al die dingen, al die gevoelens, die maken met elkaar ons leven. Kunstwerk, schreeuw en wedstrijd uit. Waar maakt het beste erfgoed educatieproject? 15 projecten kwamen er binnen. De ene wat uitbreider als de oren, maar alle jaar met gevoel voor roots. Want daar gaat het natuurlijk om. Hoe krijg je squallenbaan interesseren voor het verliezen en voor wat wij daarvan urven hebben? Evert van den Berg die zocht 2 van deze projecten op. Vroeger Dichtbij is een project van Tof Media uit Greens. Ze binnen aan het werk met groep Zoon van de Burgerskwale in Dokkum. Hallo. We zijn de filmploeg. En als ik dan nog een tip mag geven, het is leuk, een beetje verdeeld jonge meisje. Want dan hebben we voor het plaatje en de sfeer ook wat verschil. De bijen leren hun eigen steed beter kennen door middel dat ze zelf een vraag stellen. Ze maken een foto, ze hadden er een vraag bij. Senioren jouwen hun er een antwoord op. Wat ga je vragen? Ik heb nog geen idee. Ja, het is een mooie manier om met audiovisuele middelen geschiedenis te vertellen. Omdat het beeldend is. Hè. Je kunt dingen als interviewen en archiefmateriaal mooi combineren. Ook op locatie zien hè, wat het verleden, wat er nog van over is, zeg maar. Dus het is voor de geschiedenis een goede manier om het te vertellen. Het is ook heel leuk voor de kinderen om te zien hoe je een audiovisueel product maakt. Was het nou leuker, een les uit een geschiedenisboekje of dit? Nou, ik vind dit veel leuker. Waarom? Nou, want dit duurt veel langer en je kan er veel mee doen. Het is een project, het gaat over de geschiedenis van de eigen omgeving. En het levert uiteindelijk een film op, die de kinderen voor een groot deel zelf gemaakt hebben. Ze interviewen zelf ouderen uit het dorp. Ze hebben eigenlijk de verhalen zelf boven water gehaald door eerst foto's te maken van oude dingen in de omgeving, waar senioren uit het eigen dorp een antwoord op hebben. Ze maken animaties bij de film. En ze zijn ook naar het archief geweest om archiefmateriaal over hun eigen omgeving op te sporen. Ik heb nooit iemand horen klagen dat dit te veel tijd kost. Scholen die meedoen vinden het allemaal fantastisch. Ze zijn eigenlijk verbaasd over hoe leuk het is om ouderen in de klas te halen. En
Ja, je moet het wel in kunnen plannen. Niet alle scholen willen meedoen. Ik weet niet vaak wat daar de reden voor is. Maar de meeste scholen die meedoen, die vinden het uiteindelijk voldoende opleveren. Het gaat erom dat je in beeld laat zien van ik ben degene die de vraag stelt. Dus als jij een vraag stelt, dan hou je hem gewoon bij jezelf en je bla bla bla. En als jij zegt van ik wil hem nu, dan geef jij hem of je pakt hem. Dan lijkt het net of je hem echt hebt, maar dan doe je het eigenlijk niet. Precies. Hoe ben je dus bij belutsen rekken? Ik ben vregen. En ik ben vregen omdat ik een oude dakkemer ben. Oké jongens, even niet in de camera kijken. Anders dan moet dat opnieuw. Op naar de dronken vogeltje beam. Ik wil qua establishing even een shot ook hier maken eerst. Ja. Want die boom staat dan daarachter. Dus ja. Kan ik de kerk even pakken? Ja. Ja. Hallo mevrouw, waar zijn we hier vandaag? We zijn hier vandaag in het hartje van de stad Dokkum. Bovenop de terp. En we staan bij de grote kerk, grote of Sint Martinuskerk. En naast die grote kerk staat een hele oude boom. Waarom zijn die zaadjes mee uit China genomen? Ja, die zaadjes, die moerbeibomen, daar passen die Chinezen heel goed op. Want op die moerbeiboom, daar zit de zijdevlinderrups. En zijde is heel duur, dat weet je, hè. En zijde wilden ze in China eigenlijk voor zichzelf houden. Dus vandaar dat ze heel stiekem die zaadjes mee moesten nemen. Je kent net zo volk kwijt. Oh, nee, nou ja. Ik pas me maar aan, hè? Ja, dat is prima. Hoe gaat het? Goed, dacht ik. Mij goed tenminste. Maar de opnames? Ja, daar heb ik geen idee van. Daar heb ik helemaal geen idee van. Nou, je leert er heel veel van. Ja. Op school leer je sowieso altijd veel, maar hier leer je misschien wel het meest van. Aad Leffert, de historische vereniging van Ljouwert, had ook een productie ingestuurd voor de Erfgoed educatiewedstrijd van Kunstwerk. Fjouwer Ljouwerter ambachtslui binnen toch een filmteam portretteerd. Het project is geselecteerd voor de landelijke dag voor het immaterieel erfgoed in Utrecht. Het is een project van de historische vereniging Aad Leffert om een tal beroepen in Ljouwert, in de binnenstad van Ljouwert, te filmen, zodat mensen die in de stad wonen weten dat die beroepen in de stad uitgevoerd worden. Het is echt bedoeld om jongere mensen te attenderen op handwerk en wat je daar allemaal bereiken kan, wat dat echt fantastisch is. En we vanzelfs, omdat wij binnen een historische vereniging, willen we het echt bewaren voor later. Het is wel gezellig ook zo'n winkeltje. Ja. Lekkere sfeer hangt hier, hè? Ja. Ja. Wat voor man is dat nou eigenlijk, die Sip? Hij is wel aardig. Ja. Ja. Echt een oude vakman, hè? Ja. Ja. En als Sip ermee stopt, wat dan? Dan doet niemand het meer, denk ik. Nee. Dan sterft het uit, hè? Ja. De filmpjes ben maken door Klaus Media, Halbe Pieter Klaus en Ismaël Lot, weer de cameraman. Aha, ja. En die man hebben echt dingen, wat wij ervan verwachten, ze hebben zelfs uw verwachtingen 4 overtroffen. Nou, ik heb wel respect voor mensen die gewoon met hun hand bezig zijn. En in zekere zin is Sip net zo vol oors als dat ik ben. Want wij oefenen allebei een ambacht uit. En ik doe dat met een cameraman en ik snijd de beelden en hij slipt zijn messen. Maar het is allebei gewoon een vak met regels en die regels moet je volgen. En dan krijg je een product. Zijn jullie hier riek van worden? Geestelijk. Geestelijk. De mensen die leven op wanneer ze een oud ambacht zien. En dat moet bewaard blijven.
Daarvoor is dit ook gemaakt. Het moet bewaard blijven voor later. En de mensen kunnen nou zien hoe het gaat. De toegang is makkelijker. Als ze voor de ramen staan, dan hebben ze wel eens wat vrees. Maar ze kunnen die deur open doen, ze kunnen binnenkomen, ze kunnen hier alles zien hoe het hier gaat. Nou, het filmpje is om het voor letter te bewaren. De tocht, dat is QR-codes, heette dat. Die tocht kun je herinneren. Je herinnert bij een van de ambachtslui deel bij zijn werkplek. Je scannen de code die bij hun op de winkel of de werkplaats staat. En dan kun je naar de website van Art Levitt en dan kun je daar verder mee gaan. Sint-Wurg is het Wossa, of mijn idee erbij is dat er een soort computer wordt, een soort kantoorbaan. En er is eigenlijk net meer zo volle aandacht voor echte ambachten. En terwijl er wel een heel soort jongeren binnen die wel goed met hand werken kunnen. En dat er ook een heel soort jongeren binnen die eigenlijk helemaal net geschikt zijn om ICT'er te worden, of websites te bouwen, of filmpjes te maken, of whatever. Maar die wel heel goed op hun plek binnen als messen sliepen. Ze had Art Levitt al een paar projecten die mensen hield dit weer een nieuwe blik op de geschiedenis van een stad jouwen. En waarom moet dat? Dan ren je door de stad en dan gaat zo'n stad met zijn geschiedenis begint heel dit meer van je te leven. En mogelijk kun je dan echt nog een beetje je voorstellen hoe het in de toekomst wezen kan. Van de Media had Kunstwerk bekendmaken dat het project van Tof Media de winnaar is. Vroeger dichtbij is dus bekroond als beste erfgoed-educatieproject van 2012. Alroene Sneun weer de 34e editie van Tjoch. Het festival voor volkleefhebbers in Friesland. Maar hoe zit het hier met dat genre? Want eerdere edities van het festival lutsen heel iets minder bezoekers. Libbert het genre dan nog wel of moeten er misschien ooit naar zien? Douwe Talma weer erbij in Wommels en zocht het voor eens uit. Wat echte folkmuziek is, ja, dat is een heel moeilijk en teer onderwerp. Ik had er wel vaag een idee over, maar daar komt het net uit. Van origine is folkmuziek natuurlijk de muziek van het volk. Bij mij valt een heleboel onder folkmuziek. Dat is muziek wat uit het hart komt. Het bloot wat lieds, denk ik. Muziek met akoestische gitaren en zo volle mogelijk akoestisch eigenlijk. Oh. Ik heb geen idee. Ik weet het werkelijk net. Folkmuziek gaat vaak over cultuur. Ik denk dat folkmuziek vooral is wat men vanuit het hart maakt. Het liedjes, dat vind ik eigenlijk het belangrijkste. Maar het blijft een moeilijk onderwerp voor mij. Vooral om het kwart te zeggen. Ja, dat ken ik ook net. Folkmuziek. Zavolle meesken, zavolle meningen. Voor de leefhavers van deze muziek is er elk jaar het Tjochfestival. Het festival is een vereniging en elk lid mag op Tjoch spelen. Een podium bieden op een gezellig festival voor amateurmuzikanten. Dat is de doelstelling van het festival. Maar ja, rest het er maar in deze tijd. Dat moet er blikken, ik weet het net. Ik ben vol vertrouwen, zolang er zo'n volle mensen binnen die hier spelen willen, hebben volgens mij een heel kans om het te overleven. Maar ja, zeker in dat heeft net niet leven, dus hier ik net mooi. Maar we moeten daar natuurlijk in de toekomst wel zien. Ja, ik denk wel dat het belangrijk is. Het is dus ook heel belangrijk hoe het jong verenigd hier in Wommels. Lieten sieren keizer net van seks, mijn haar geven, ik hasse skimmy nog van mijn vrouw. Zondag acts spelen Sneun op Tjoch. Voor het eerst zo'n 22 jaar net meer op de vertrouwde locatie in de Lawaai in Drachten. We hebben natuurlijk wel in de loop van de jaren gezien dat de animo van Tjoch wel wat zakken is. Ja, dat is gewoon zo. En daarom is het dat is een van de redenen dat we verhuizen binnen van Drachten hier naar Wommels. Drieven naar de overkant en ik denk aan jou en tegelijk aan letten. Minder beziekers als jij er dus, van Tjoch.
Maar zei dat dan ook wat over de animo voor volk in Friesland in het generaal? Ik denk dat Friesland een van de provincies is waar de folkmuziek toch wel ontiegelijk leeft. En waar just dat dan? Nou, met een heel soort jeugd. Die folk-invloeden we gebruiken. De oude lieden die we rondkomen. Echt heel veel professionele groepen zijn er eigenlijk niet meer. En zeker de aandacht voor het Friese, dus de streek waar je vandaan komt, is toch ook wat minder. En volgens mij gaat het hartstikke mooi. En het is, dat is echt het leuke en ook weer ontjocht. Dan juist iedere jaar eigenlijk toch wel weer nieuwe mensen erbij komen. En iedereen wil mensen die al jaren juist. Maar er is nog steeds wel ongroei. Juist in het algemeen is gewoon dat we nou een beetje in een dal zitten. Maar dat is net typisch Fries. Dat is juist in heel Nederland dat de belangstelling voor folk gewoon nou weer wat leger is dan dat het een CNL weer. Hoe ken dat? Ja, dat is toch vaak een beetje de golfbeweging. En ik denk in Nederland, wij sjuggen hier een heleboel altijd naar Ierland. De Ierse bands zijn altijd heel populair geweest in Nederland. En dus juist in Ierland een beetje een stagnering. Er gebeurt in het volle nijs. Ja, dat is juist dan terug in het programma hier. Een griezen houdt lekker om het lief. Stier op een baan en hij vaart. Ontwikkelt de volk zich nog wel in Friesland dan? Nou, voor zover ik het zien kan en beoordelen kan, maar dat is alleen maar mijn mening. Is er een harde kern, zeg maar. En die showt hier ook al hier. Dat wordt een soort reunie met het elke keer. En die groep, ja, die dijt net echt uit. Er zit net echt een prot jong volk bij. Ja, die vinden dat dan niks, dus toch? Dat vinden ze de oudbollig, zeg maar. Er wordt nog heel veel gedaan eigenlijk aan folk en aan liedjes maken, maar dat is heel veel in de amateursfeer. Dus het leeft dus wel. Het is net of het is verschoven naar het zelf maken van muziek. Maar hoe moet het dan wel? Wat zou een oplossing wezen kunnen om de volk in Friesland weer een slinger te gaan? Wij hebben nu bezocht om een andere locatie, een nieuwe inspiratie. Nou, we hebben dit hier een tijdelijke festivalcommissie. Er moet ik wat jong bloed in, er moeten wat jongeren bij, denk ik. Dus dat we daar weer een beetje de zaak oppakken kunnen. Maar ja, mijn folk is een beetje lastig, want het is vaak muziek dat mensen beginnen dat pas interessant te vinden als ze hier een 35, 40 binnen. Dus de jeugd, dat is gewoon wat lastig. Dat is een lastig publiek voor ons. Muzikant en oud-voorzitter Sido Martens had ik nog wel een idee. We hebben de popacademie, we hebben pop- en media opleiding. Nou, begin een folkacademie. Vreeg je, zoek contact met zo'n popacademie en zei van, hé jongens, daar zit ik nog singer-songwriters, die ken ik wel. Die ben ik al heel en die ben ik mijn House of the Rising Sun begonnen. Van die jongens van die leeftijd of zo is het wel. En die zitten nou op die opleiding en ik denk van ja, die zullen dit misschien ook wel interessant vinden kennen. Dus het is best wel mogelijk, maar er moet gewoon een injectie komen op de een of andere manier. Of mijn talent, of mijn leuke groep, of... Ja, ik weet het ook net. Ik zit net meer in het bestuur, dus ik moet net de kop moeten breken. Zoveel mensen, zoveel meningen. De Tjoch-organisatie blijft in elk geval positief. Mijn overtuiging is dat Tjoch nog heel lang bestaan blijft en het hart bestaan is recht. We binnen waarom bij het theater. De spelers binnen de kleervaar. Morgen is de première van Omke Wanja. En daarna toert de voorstelling terug heel Friesland. Nou, dit weer het. Na een week ben we er weer, maar onder oren de Saskia-vieringen. Saskia van Uilenburg wie de leefde van Rembrandt en ze kwam uit Ljouwert. En als tiener wennen ze in Sint-Anne. Nou, dank je voor het zien en graag tot na een week.